Bewoners van de Richard van Geneweg vragen aandacht aan het ministerie van Openbare Werken voor de slechte staat waarin het weg verkeert. De weg is ettelijke keren geëgaliseerd met als gevolg dat ook de waterleidingbuizen nu wijzen en deze worden haast dagelijks kapot gereden. 2 buurtbewoners van het project, Dube-project, vertellen over de problemen welke ze dagelijks meemaken in de Richard van Geneweg en overige zijstraten die allemaal in zeer slechte staat verkeren. Je hebt kuilen. Dat water kan je dan gewoon weg met een dompelpomp eruit gooien, weg afpompen, wegpompen en dan kan je werken. Zo hebben we dat gedaan. Met stenen en al. Maar we hebben ook zand nodig. En zand is duur. We hebben de instanties gevraagd. We hebben een RR-lid hier. Die man doet zijn werk. De DR doet zijn werk. Maar er gebeurt niets. We zijn al bijna 2 maanden zo. Auto's gaan kapot. Auto's zitten vast. We weten er geen nood van. We weten niet wat we moeten doen. We hebben echt hulp nodig. En dit is het geval in de Richard van Geneweg en alle zijstraten? Alle zijstraten. Bepaalde straten zijn helemaal onder water. Waar wij wel moeten rijden. Want toch, je hebt weinig kuilen daar. Dus daar kan je nog rijden. Maar dan heb je water. Je motor gaat eraan. Je airco-pomp gaat eraan. Je alternator gaat eraan. Je starter gaat eraan. Reparatie is zo duur. Alles is zo duur. Dus kijk, we zijn al in een moeilijke situatie. COVID, crisis. We houden rekening ermee. Maar dan nog autoreparatie, dat wordt het wel veel voor ons. En ik heb van de heer Soeren Goerdejal, onze DR-lid, hardwerkend DR-lid, begrepen dat er zand is op leiding 7B OW-kantoor. Maar waarom krijgen we dat niet? Waarom is er geen communicatie? Die jongens gaan hier helpen. Wij gaan sowieso helpen. Geef ons dat. Wij zetten onze eigen auto's in als het nodig is. We gaan werken. We hebben geen machine hier nodig, want dat gaat niet werken. We gaan met de hand werken, zodat wij wegen hebben dat begaanbaar is. Kijk, wij zoeken geen pakket. Geef het aan de mensen die het nodig hebben. Maar geef ons wegen dat begaanbaar is, zodat we naar het werk kunnen gaan en ons brood kunnen verdienen. Want dit is niet meer haalbaar, want de regentijd is nog niet voorbij. En u ziet al klei. Dus het gaat erger worden wanneer het gaat regenen. En hoe lang verkeren jullie in deze situatie? Laten we zeggen 3 weken. Ja, 3 weken zo, want dat water is aan wegtrekken. 3 weken is het zo. Maar geen enkel kruiwagen zand hebben we van de overheid gehad. Kijk, men moet niet zien dat het is geen aanval naar de minister of zo toe. Maar ik vind van, misschien krijgt de minister of de DC niet de nodige informatie met beeldmateriaal wat er precies gebeurt. Want wanneer je zegt van ze zijn onder water, kan het ook normaal zijn. 30 centimeter water. Maar dat het kuilen heeft, dat auto's vastzitten, dat het stenen heeft, dat je onderstel kan beschadigen, misschien moet dat ook doorgegeven worden. Want je hebt een soort leiders die komen en gaan, foto's maken, maar we zien niets gebeuren. Dus mijn vraag is van, gaat er wel de juiste informatie naar de mensen toe die moeten reageren? Dus dat is mijn punt. Dus men moet dit niet zien als een aanval, maar alleen de nodige informatie op beeldmateriaal dat nu online is, om na te kunnen gaan van wat wij allemaal meemaken hier. Ja. In deze kuil voor ons, heer Gayadin, zien we bijvoorbeeld dat er kapotte stenen in is geplaatst. Dat hebben jullie zelf gedaan als buurtbewoners? Ja, dus ik was er niet bij, maar 2 heren die hebben het zelf gedaan. Ze hebben zelf geshoot met een auto, water weggehaald met emmer en gezet. Zodat het toch wel begaanbaar is. Maar u moet rekening houden, als je geen zand erop zet, gaat het slechter worden. Niet alleen hier, je hebt Nenua-weg, waar auto-bumpers gewoon wegrukken. Je hebt Adjuma-weg daar, hetzelfde geval. De enigste weg voor ons is Spersiebonenweg, dat onder water is, maar dan leidt je auto erin. Dus uw oproep, heer Gayadin? Aan de minister, aan de DC van, kijkt u even naar ons. We zijn onder water, dat weten we, het is overmacht. Niemand kan er iets aan doen, maar de kuilen waarin wij vastzitten, onze auto's gaan eraan. Laten we samen wat doen. Als u zand heeft, u heeft geen machine, geen pick-up, laat ons weten, we regelen dat. We zijn ook bereid om in te leveren, maar het moet van beide kanten komen. Dus dat is mijn oproep. Mevrouw Fatma, wat is het probleem dat u hier zelf ervaart in de Richard van Geneweg? Ik woon al ongeveer 20 jaar hier in de Richard van Geneweg. Wat er nu is gebeurd, heb ik nog nooit meegemaakt.
En dat is? En dat de straat, Richard van Geneweg had in het begin wel wat kuilen. Het is toen later weer hersteld en zo. En wij gingen zelf ook stenen en zo van alles in die kuilen dichtmaken. Maar je ziet die stenen weer naar boven komen. Omdat wat gebeurt er als er ergens een kuil is en de grader, zo heet dat ding nog, Ja, grader. komt hier. Ze brengen geen zand, ze gaan dus zand van overal weghalen en in die kuilen zetten. En van het jaar is het echt extreem geweest dat de hele weg onder water was. Ja? Ja, hij was geweest toch? U was er ook geweest, de hele weg was onder water. Ik heb dat nog nooit meegemaakt in al die jaren. Dat water rondom mijn huis is, heb ik nooit meegemaakt. Toen we het pas gingen bouwen, natuurlijk gaat het gebeuren, want je weet niet hoe de situatie is. Hebben we meteen alles opgevuld, alles beschermd. Maar vooral hoe ik een crash heb. Toch? En dan komt er water vanuit de straat naar binnen. Door de poorten, hè, want de poorten zijn open, zoals u ziet, zijn open poorten. Dan kan het water door de spijlen naar binnen komen. Dus we lopen allerlei maatregelen nu te treffen dat we geen water krijgen. We waren bang dat water zelfs in de crash zou komen. Dus ik heb afgelopen weekend hebben we een stoep gemaakt bij de ingang van de crash. Om te zorgen dat mocht het weer zo hoog staan zoals het nu alles voorspeld wordt, dat het water niet binnenkomt. Dat wij gewoon de mensen hun kinderen kunnen ontvangen, netjes kunnen ontvangen. Oké, ze zullen wel door water moeten lopen daar in de voortuin die betegeld is en zo. Maar dan hebben we een loopbrug voor ze gezet. Maar er moet iets gedaan worden, want het water kan niet blijven staan zo lang. Normaliter overal zie je, ik rij altijd via Toevluchtweg naar de Hendrikstraat. Dat is lief. Daar staat het water 2-3 dagen altijd, maar na 2-3 dagen is het water weg. Dus, maar hier is het weken, bijna een maand gebleven. 2 maanden. Ja, het is al heel lang gebleven. Vanaf april is het begonnen. Ja. En we zijn nu al in juni. Dus dit hebben jullie niet eerder gekend? Dit hebben we niet eerder gekend, dat mensen hun terreinen zo onder water gaan. En ik praat dan van mezelf. Ik woon al ongeveer 20 jaar hier. En het is nooit gebeurd dat het op mijn erf, als ik dat hier buiten stap uit mijn deur, dat ik in water moet gaan staan. Is nog nooit gebeurd. Dus er moet iets ergens gebeurd zijn. Of er is ergens een blokkade. Of mensen hebben water, dirigeren water naar de Dubai-project. Ik denk dat dat ook gebeurt. Dat er water hier naartoe gedirigeerd Ik wordt. heb ook gehoord van Eureka komt het. Ik heb een video. Ik stuur het straks voor meneer. Ja, want ik heb het net gezien, ja. Want eerst werd er gezegd dat het kleppen waren of zo. Ze hebben alles weggehaald. Beide kleppen hebben ze weggehaald, dus dat stopt niet meer toch? Het water komt gewoon met vol speed Ja. naar hier En toe. ik begrijp dat uw waterleidingbuizen hier kapot worden gereden constant. Ja, want het was vorige week vrijdag nog gebeurd. Hebben ze het gerepareerd. Ik probeer het dan te beschermen. Ik zet van alles erop. Zand en steentjes. En ik barricadeer mijn berm. Toch? Omdat ze dan hier... ik dacht, als ik het hier zet, dan gaan ze... Want daar was het eerst kapot, waar die paal is. Hè? Ja, ja. Dan denk ik, als ik iets zet, dan gaat men hier niet rijden om het weer kapot te maken. Ik had toen niet U hebt dit gefocust. geplaatst hier. Toen hebben we het hier gezet, ja, want die man heeft dit kapot gemaakt, mijn boom. En hij had het hier gelaten. Ik denk, oké, dan zet ik het hier neer, zodat men niet op die rand gaat rijden om mijn buis kapot te maken. Ik had me niet gefocust in het midden. En gisteren is in het midden ook kapot gegaan. Ja. Ja, en gelukkig, Maar hoe komt het dat uw buis zo hoog staan? hier, weet u hoe vaak we buizen hier hebben moeten repareren? Hoe vaak? Het is gewoon een schop, niet eens een schopdiepte. Ja. Zo hoog is een schop, hè? Niet eens zo diep liggen de buizen overal. Maar dan is, volgens de SWM moet het 40 centimeter eronder zijn vanuit de normale hoogte. Maar wat er gebeurt wanneer de grader komt, krap je alles weg. Dus dan wordt het dan 30, 20 centimeter en nu heb je situaties van 10 centimeter. Dus een normale auto kan erop rijden en ik kan stuk gaan, want het is kleigrond. En vooral aan de randen, want aan de randen liggen ze waarschijnlijk iets hoger dan in het midden. En als men dan hier op de randen gaat rijden, vooral toen het vrijdag kapot was gegaan, heb ik gedacht, dan ga ik het even beschermen. Ik ga iets zetten dat men niet hier precies op die rand gaat rijden om die kuil te vermijden. Nou ja, dan is het in het midden nu kapot gegaan. En gisteravond gelukkig waren die mensen daar bezig, omdat voorin was ook 2 plekken de buis kapot. Het was eergisteren al gemaakt. Bloot. Ja, Het was helemaal bloot, ja. voor 1,5 meter, gewoon bloot. Dus dit Die is lag gewoon SWM. zo in de boog. Ja, en dan is zag in je de van 2 plekken water spuiten. Dus ik kwam terug van de winkel. Ik dacht van, weet je, dan ga ik SWM bellen. En toen las ik op de appgroep dat het al gebeld was. Dus heb ik dan niet meer gebeld. Want als buurtbewoner, als je weet dat de persoon waar het kapot is...
niet thuis zijn, dan moeten wij als buurtbewoners dat even doorgeven aan SWM om het te verhelpen. Het is een voordeel, niet alleen maar voor hun, maar ook voor ons. Want als er in het water, in de buizen, vies water gaat, leiding van de sloot, dan krijgen we allemaal bacteriën en worden we allemaal ziek. Toch? Dus om dat te voorkomen, om hygiënische redenen, doe je dat ook. Niet alleen maar om sociale redenen, maar ook om hygiënische redenen. Toch? Doe je het. Dan ga je het even doorgeven. En toen ze daar bezig waren, dacht ik, laat maar even gaan kijken hoe het met mijn buis staat. Zag ik dat er ook water ging kolken. Ik denk, oh jee. Ik ben gelijk naar die man gelopen en gevraagd van meneer, kunt u eerst ook straks mijn buis komen repareren? Ik heb SWM nog niet gebeld, maar ik zal het straks doorbellen. Zodat ik u heb, als ik naar huis terug ga. Dus heb ik dat ook gedaan. En zijn ze rond 7:30 volgens mij, want ze waren daar lang bezig. Ze konden niet graven, want ze wilden het dieper zetten. Hè? Hoe hij vertelde dat 1,5 meter buis buiten lag. Dan is de graafmachine gekomen en heeft hij dus daar gegraven gezet. En hier ook. En bij mij ook. Het is dan ook dieper gezet. Ze zeiden van, u heeft het is beschermd. Ik weet niet wie het gedaan heeft. Maar toen het een keer kapot was, waren we thuis, hadden we SWM gezegd van zet die buizen ertussen, want dan hoeft het daar niet meer te breken. Want elke keer breekt het daar bij die beginpunt. Ja. Toch? Daar hadden we lange afvoerbuizen. No? Daarin hadden we het laten stoppen. Maar nu is het dus ergens anders afgebroken waar er geen buisbescherming was. Omdat het zo laag is. Dus wat vraagt u als buurtbewoner? Dat er een oplossing hier komt, dat de overheid iets eraan komt doen. Dat is van mij voor OW is dit. Hè? Dat OW en de DC iets hier te komen doen. We kunnen niet zo lang zo blijven. Buurtbewoners hebben nu water ook in hun huizen gehad. Toch? Mensen hebben foto's gestuurd hoe ze met laarzen in huis moeten lopen. Weet je hoeveel schade dat is? En dus in uw huis moet u met laarzen lopen. U moet gaan baden met je laars. Dus gewoon denk even aan. Je voelt je veilig in je huis. Maar u heeft water daar, dus met alle gevolgen van dien. Het is niet prettig. We houden rekening, het was een overmachtssituatie. Maar ik neem aan dat je binnen een maand, 1,5 maand, jouw beleid kan aanpassen om dit aan te pakken. Maar dus daarom zeg ik van, misschien krijgt de minister en de DC niet de juiste informatie, omdat het aantal gebieden onder water is. Maar dat ze nu weten van dat Dube dit heeft. Kuilen, SWM-buizen, we zetten stenen, maar we hebben zand nodig. En zand is duur. We gaan het niet kunnen kopen. Het is duur. Dus dat is ons punt. En wij hadden net ervoor al gedaan. Hadden we hier met de buurtbewoners ongeveer 9000 SRD opgehaald. Is er toen wees gekocht. En het hele stuk was dan daarmee bezand. En aan het kuilen in de wegen, waar de grote kuilen waren. Daar hebben we een maand lang kunnen rijden zonder probleem. Maar nu is alles weg. Dus nu hebben we wel wat nodig. Ja. Dus dat ze plekken waar er grote kuilen zijn, waar die waterleidingbuizen zo elke keer kapot gaan. Hier achterop in de Madame Jeannettestraat is het al 5 keren. Is SWM gekomen om het te herstellen. En het gaat steeds kapot. Wat kost dat niet als SWM elke keer moet komen om het te herstellen? Materiaal, loon, transportkosten, want je moet elke keer hier naartoe rijden. Voor dat geld kunnen ze beter zand komen zetten. Toch? Dan zijn we allemaal geholpen. Precies.